ben ik blij. Helemaal uit het verre Nederland hier naar het zuidoostelijke deel van het Noordereiland van Nieuw-Zeeland. Om de beroemde plaats, het beroemde Haumata Waka Tangihanga Kootamatea Turipukakapiki Manga Horonuku Pokhai Venua Kitanatahu te bezoeken. In de volksmond wordt Taumata Waka Tangihanga Kootamatea ook wel Pokhai Venua Kitanatahu afgekort. Maar dat is natuurlijk niet helemaal de bedoeling. Het gaat hier om het plaatsje dat genoemd is naar Tamatea, de strijder van de Maori, die hier op de heuvel achter mij rouwde om de dood van zijn broer, die in de strijd is gebleven. Deze Tamatea stond bekend als de man met de dikke knieën. Hij zou de berg zijn afgegleden, vervolgens zijn opgeklommen en, zoals de oude mythe zegt, hij zou een deel van de heuvel hebben verzwolgen. Verzwolgen vanwege de enorme rouw die hij over zich voelde om de dood van zijn broer. En om die rouw enigszins te verlichten, heeft hij op zijn fluit gespeeld bovenop de heuvel die Taumata Waka Tangihanga Kootamatea Turi Pukakapiki Manga Horonuku Pokhai Venua Kitanatahu wordt genoemd.